Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over enkele actuele onderwerpen. En dan met name natuurlijk in de energiesector. Maar ja, daar hebben andere gebeurtenissen buiten die sector hebben ook wel invloed op die energiesector. En een van de dingen die nu van belang is in mijn ogen de olieprijs. Wat is er het geval? Een tijd terug heeft OPEC besloten om 1 miljoen vaten per dag minder te produceren. En dat had een enorme impact op de markt. En wat gebeurde? De markt was in de tijd zo'n $80 per vat. En op dat moment zeggen ze van ja, we gaan 1 miljoen vaten minder produceren. En dat had een impact, dan ging die olieprijs gewoon $10 omhoog. Dat had maar een beperkte hoeveelheid aan tijd dat die impact in die koers bleef. Maar goed, dat besluit had een impact. Maar na verloop van tijd is die olieprijs toch gedaald en op $70, min of meer, hebben ze dat weer geprobeerd en toen was die impact al de helft. Nou, op dit moment, als ze het zouden doen, de olieprijs ligt nu tussen 60 en $64, ligt er even aan welke olie we het over hebben. Russische olie zelfs onder de $50. Als we nu zouden zeggen, de OPEC, we gaan 1 miljoen vaten gaan wij beperken, dan heb je kans dat er helemaal geen impact is. En dan is de vraag, hoe kan dat? Want ja, goed, de prijs is laag. Als je dat nu dus zou beperken, dan moet dat toch een impact hebben. Nou, ik denk dat dat alles te maken heeft met wie zit er aan het stuur van die markt. Als de olieprijs $80 is, dan is het duidelijk dat de producenten aan het stuur zitten. Die bepalen dan, want de olieprijs van $80 of hoger betekent dat er echt een probleem is in die markt, dat er echt grote vraag is naar olie. Dat is nu niet zo. Een heleboel redenen, gaan we het zo meteen over hebben. Maar als je nu dus zou beperken, dan heb je kans dat het helemaal geen impact heeft. Want ja, de vraag naar olie is niet weggevallen, maar is zo laag dat er nu geen dringende behoefte is aan olie. Er is olie zat, in feite. Daarom is die prijs zo laag. Ja, en als je op dat moment zegt van ja, we gaan ook nog eens een keer de olieprijs, de olieproductie beperken, dan heb je kans dat je jezelf in je vingers snijdt, want dan gaan anderen met de omzet lopen en je hebt al weinig inkomsten. Dus Ronald, hoe kijk jij naar die situatie rond die oliemarkt? Nou ja, er zijn inderdaad, zoals je dat zegt, als natuurlijk de prijs hoog al is van olie, dan inderdaad is er blijkbaar dus het aanbod is niet groot genoeg hè, om die vraag te dekken. En dat heeft dan automatisch inderdaad tot gevolg dat dan OPEC uiteraard de swing supplier is, zoals ze dat mooi noemen. Hè. Die kan dan met een heel klein beetje dicht draaien van die kraan een enorme prijsstijging veroorzaken. Het enige wanneer dat niet kan, hè, is als de olievoorraden wereldwijd heel hoog zijn. Want dan luister je niet naar OPEC en dan kan je het gewoon in de markt kopen. Nou, meestal is het natuurlijk niet zo, hè, omdat die olievoorraden relatief laag zijn. En dan is dat is de reden eigenlijk waarom OPEC eerst productie gaat beperken. Dat doen ze om die voorraden in de olie te laten verlagen. En dat tot een dusdanig niveau dat als ze dan extra een beperking inzetten, dat ze meteen die olieprijs kunnen stijgen. Dus OPEC kijkt altijd kijken ze naar de olievoorraden. Dus eigenlijk helemaal niet zozeer naar productie of wat dan ook. Maar er moeten gewoon weinig voorraden zijn in de wereld, zodat als kopers opeens nodig hebben, dat ze eigenlijk niet hebben. En dan moeten ze de markt in. Dan komen ze erachter dat het er niet is. Hè, en dan gaat die prijs pas omhoog. Dat elkt gewoon na. Nou, de reden dat je nu eigenlijk ziet dat die olieprijs maar niet echt omhoog wil, heeft wel een bepaalde reden. Kijk, waar je ook naar moet kijken is hoeveel olie op dit ogenblik al beperkt wordt. Dus kijk, het gaat erom, is OPEC van plan echt de olieproductie dan wel te verhogen, dan wel te verlagen? Dat is eigenlijk altijd de vraag van de speculanten natuurlijk in die oliemarkt. Ja, je ziet dus nu al, hè, ze zitten nog steeds zo rond de 2 miljoen vaten die ze achterhouden. Dus dan is de vraag, dus zijn ze bereid om nog meer te gaan beperken of nog langer? Nou, ze doen dit spelletje al een paar jaar. Het kost ze dus heel veel volume wat ze uit de markt halen. Maar uiteraard, als je zeg maar 10% even simpelweg minder
produceert, maar de olieprijs stijgt met 10%, is dat dus geen reden. Heb je hetzelfde resultaat. Hè? Dus, maar het is wel zo dat op dit ogenblik vrij veel van die olielidstaten smokkelen. Want ja, die olieprijs gaat omlaag. Hè? Doe je wat meer productie, krijg je hetzelfde binnen. Dus alle pijn zit eigenlijk bij Saoedi-Arabië al jaren. Nou, dus van Saoedi-Arabië, eigenlijk die grote 2 miljoen vaten, daar komt bijna 80, 90% van hun vandaan. Die zijn daar op een gegeven moment ook wel klaar mee. Dus de kans dat als je zegt OPEC gaat verlagen, zeg je eigenlijk Saoedi-Arabië gaat verlagen. Nou, die gaan dat echt niet meer doen. Ten eerste hebben die natuurlijk ook last van die lagere olieprijs, waardoor ze ook veel minder krijgen. En je weet, hebben we al een paar keer behandeld hier, maar in het algemeen Saudi-Arabië moet loskomen van die olieinkomsten. Hebben ze zo'n heel mooi plan, Vision 2030. Nou, als je het goed gevolgd hebt, eigenlijk is daar niks meer van over. Er is gewoon geen geld voor. Dus ze hebben nu 2030, gaan ze al een beetje 2035 noemen. Omdat ze het gewoon allemaal niet meer kunnen betalen. Het was allemaal mooi. Grote waterstofprojecten, je hoort er niet zoveel meer van. Je hoort er af en toe wel wat van. Maar het laatste artikel wat ik gelezen heb en wat al mijn verwachting was, is ze gaan maar op één ding groot inzetten, eigenlijk qua energie dan, en dat is aardgas. Want dat is eigenlijk het product. Als je waterstof te duur vindt, dan is het zolang er geen echt grote batterijen zijn, zul je voor een heel groot gedeelte terug moeten naar aardgas. En ook met heel die AI-ontwikkeling en de groei van de wereldbevolking, kom je uiteindelijk op een tekort van elektriciteit. Nou ja, goed, een stukje zon, dat verhaal kennen we. Maar aardgas heeft de meeste potentie voor de komende jaren. Dus terug naar de olieprijs. Dat maakt het dus niet aannemelijk dat ze nog meer gaan beperken. Waarom niet? Waarom is het, want dat is jouw vraag, waarom is die impact zo klein? Ja, als je nu kijkt naar de wereldeconomie, er werd 2 jaar geleden gezegd 1,8 miljoen vaten erbij in 2025. Toen werd het 1,6, toen werd het 1,2, nu zit het op 700.000 vaten. En eigenlijk zeggen de zakenbanken, nou, we mogen blij zijn als het überhaupt op hetzelfde niveau blijft van 2024. Dus eigenlijk de algemene basis die er heerste bij handelaren als groot optimisme. We gaan olieposities nemen. Nou, ik heb 2 weken geleden even kijken, al een keer gedeeld in een van mijn webinars. Het aantal long- en short posities. Nou, het is enorm gekeld. Het is eigenlijk alle long posities zijn zowat de markt uit voor olie. En die worden omgezet naar short. Ja, en Trump die geeft natuurlijk onzekerheid in de markt. Maar de onzekerheid eigenlijk leidt alleen maar tot elke dag meer onzekerheid. Tot nog meer kans op een recessie. Dus dat betekent ook dan in ieder geval een lagere olieprijs wereldwijd. Dus eigenlijk is het sentiment gewoon heel slecht. Dus het betekent eigenlijk dat op dit ogenblik die olieprijs nog een beetje heen en weer gaat. Maar eigenlijk fundamenteel ziet het er niet goed uit voor die olieprijs. En dat heeft alles puur te maken met de verwachting dat OPEC eigenlijk niet meer kan doen dan bijvoorbeeld bevriezen. En zeggen, nou ja, we waren van plan elke kwartaal meer te gaan doen, maar daar stoppen we even mee. Dan kunnen ze in ieder geval een stukje negativiteit uit die markt halen. Maar voor de rest, uiteindelijk moet het gewoon geconsumeerd worden, die olie. Wat de verhalen ook zijn. Je kan natuurlijk wel de mooiste verhalen, maar ook zeg maar de benzine en diesel en alles. Ja, je kan zeggen, mensen gaan allemaal rijden, maar als het duurder wordt, benzine en diesel, dan is het al een probleem. Denk aan de importheffingen. Ik weet ook niet wat er uitkomt straks uit die olieverhalen met Canada, waar we nog niks van weten, wat daar nou eigenlijk mee gaat gebeuren. Of kan het deze olie nou wel of niet, zeg maar, de Amerikaan kan bereiken. Dus uiteindelijk, ik zie in ieder geval met een slechte economie een lagere olievraag. En ik denk niet dat OPEC daar meer tegenop kan bezuinigen. En dat is dus het grote probleem. En we zien anderzijds ook dat Rusland, ondanks de oorlog, toch nog behoorlijke volumes weet te exporteren. Weliswaar tegen lagere prijzen. Maar omdat die olieprijs gedaald is, misschien wel even leuk om te zeggen, is dus de olieprijs weer onder het prijsplafond gezakt, wat geldig was onder die sancties. En dat betekent weer dat er meer schepen beschikbaar komen voor handelaren, die nu wel mogen worden gebruikt, om te verhandelen. Dus dat betekent dat dan weer dat er meer olie, met in ieder geval lagere vrachttarieven, weer richting de consument gaat. Dus dat helpt ook allemaal niet. Dus kortom, OPEC heeft periodes dat ze inderdaad met een heel klein beetje draaien een enorm resultaat kunnen bereiken. Dat is in principe in een krappe markt, wat je al zei, met hogere prijzen. Ik denk dat we nu zitten in een dalende markt. En dan is alleen maar OPEC eigenlijk krachtig als ze flink kunnen beperken. En wat ik dus al zei, ze hebben al 3 jaar dit gedaan. We zitten nog steeds met een 2 miljoen vaten. Dus ik denk dat ze die troefkaart niet gaan trekken. Want als ze extra ook zouden
gaan beperken, dan is het nog maar de vraag, als je in zo'n negatief sentiment zit, wat voor impact dat heeft op die olieprijs. Want als de markt niet gelooft dat er een goede tweede helft van 2025 aankomt, dan zijn inkopers van olie helemaal niet genegen om dat in positie te nemen. En traders durven dan ook geen grote posities in te nemen. Daarover gesproken, die tweede helft van 2025. Jij zei net al dat de verwachting was eerst 2 miljoen meer vaten. Toen werd het al steeds minder. Ik denk dat op dit moment, de banken zijn nu aan het schrijven, hun idee over tweede helft van 25. Ik denk dat het er naartoe gaat dat de vraag naar olie gaat krimpen. En dat die olieprijs onder de $50 gaat komen. Waarom denk ik dat? Nou, een van de dingen die nu actueel is, die importheffingenstrijd tussen China en Amerika, die hebben een enorme impact. Die impact is onder andere zo dat heel veel schepen die eigenlijk standaard tussen Amerika en China heen en weer varen, die worden nu vastgehouden in China. Er zijn nog steeds wel schepen die heen en weer varen, maar stel even voor, ik weet niet hoeveel het zijn, maar stel je voor dat er 40 schepen normaal gesproken gewoon altijd op en neer blijven varen met al die containers erop. Dat zijn er nu 60% minder. Letterlijk 60% minder. Dus in plaats van 40 gaan er nu nog maar 18 heen en weer. Die andere, ja, die liggen dus nu stil en moet naar gekeken worden hoe wat. Maar ondertussen zijn ook die fabrieken in China nu eigenlijk stopgezet. Die gaan niet produceren, want ja, die schepen die varen niet. Want het was een 100% zekerheid, die schepen bleven maar heen en weer varen. Dus produceer maar, want die vraag is er. Nou, die is er dus nu niet, die vraag. Dus in China liggen nu de fabrieken stil. Die schepen blijven stil liggen. Olieprijs, er is zat olie. Er is veel minder vraag, al was het maar vanuit de scheepvaart. Heel de wereld ziet nu de logistiek in elkaar donderen. Want ja, waar moeten spullen nu heen? Dus ik denk dat de analisten van de banken nu wel schrijven van dit gaat een stuk minder worden. En dat gaan wij nog niet krijgen, want eerst gaat het naar hun grootklanten, dan naar hun kleine klanten. En vervolgens, als iedereen het gelezen heeft, dan krijgen we het gratis te lezen. Maar dit gaat nog wel een impact hebben. En naar mijn idee gaat die olieprijs echt nog wel flink zakken. En ja, ik voorspel dat zelfs de Brentolie onder de $50 gaat komen deze zomer. Het betekent voor gas niet dat het zo ver omlaag gaat, vrees ik. Want dat is een andere markt. En daar zouden we het eigenlijk nu over kunnen gaan hebben. Want de olie hebben we genoeg over gezegd. Hoe zit het met gas? Ja, nou ja, gas heeft inderdaad, zoals je zegt, niks daarmee te maken, want dat heeft niks met vervoer te maken. Heeft wel natuurlijk met economische activiteiten te maken, hè? Want ja, als je veel produceert, heb je fabrieken, heb je energie nodig. Meestal is dat elektriciteit, hè? Dus daar heeft het wel een impact. Maar ja, uiteindelijk is het toch een warmte, luxe product eigenlijk. Hè, nou goed, je hebt laat ik zeggen, je hebt de aardgascentrales. Eigenlijk zou je dat los moeten koppelen. Wat doen de elektriciteitscentrales? Nou, daarvan zien we dus dat de groeiende wereldbevolking en de elektrificatie gewoon leidt tot meer elektriciteit. Nou, gaan we niet met het verhaaltje windzon. Maar goed, aardgas is daar gewoon de centrale voor, want die zijn goedkoop, betrouwbaar, binnen 3 tot 5 jaar te bouwen. Weg met al die lange termijnen kernenergie, 10, 12 jaar minimaal. Waterstof, nou ja, daar heb ik het niet eens meer over. Want daar wilden mensen gewoon niet aan en zonder subsidie gaat dat ook gewoon niet lopen. Vanochtend ook weer een groot stuk over gelezen. Dus aardgas is het voor elektriciteit, gewoon eerlijk gezegd. Dan heb je natuurlijk nog, als je het koud hebt, hè, dan moet ook dan moet je verwarming hebben. En dan kan in de zomer kan dat ook natuurlijk. En dan in koeling, omdat elektriciteit voor de airco's nodig is. Nou, we zien vorige keer, misschien 2 weken geleden gezegd, we zitten nu in 2 schoudermaanden. Dus toen zat aardgas op 3,8 of zo dollar per miljoen BTU. Heb ik gezegd, we gaan richting de 3, misschien nog een tandje lager. Nou, daar zijn we nu ook. Dat is helemaal niet gek, want het is gewoon, ja, het is net even nog te koud voordat de airco aan moet. Maar het is te warm om zeg maar die verwarming aan te zetten. Dus dat zijn gewoon schoudermaanden. En daar heb ik ook grafieken van en die hou ik bij. Heel normaal patroon. Vandaag ook elke week, elke keer het puntje wat wordt gezet, volgt echt gewoon precies de normale cyclus. Dus waarmee hebben we te maken? Aan de ene kant heb je lage voorraden in Europa. Nou, dat wordt opgevuld omdat China geen Amerikaanse LNG koopt. Dus dat wordt een beetje uitgeruild met elkaar. Maar het betekent in ieder geval dat wij in ieder geval die boten kunnen kopen. Dus dat komt wel redelijk goed. En dan is het eigenlijk gewoon wachten tot de zomer begint. Eigenlijk in Amerika, waar natuurlijk eigenlijk alles op airco leeft in de zomer. In Europa is dat een stuk minder. En ook kan het natuurlijk nog behoorlijk heet zijn in China of in het Verre Oosten. Vorig jaar was het een buitengewoon, zeg maar,
milde zomer, om het zo maar te zeggen. Of je zou zeggen, koele zomer, misschien beter gezegd, in het Verre Oosten. In Amerika was het gewoon. In Europa ja, we hebben we de extreme gehad. Dus de aardgasprijs gaat bepaald worden, denk ik, over 4 tot 6 weken. En vervolgens, ja, dan komen we toch weer bij Trump terecht. Hè. Gaat hij wel of niet met die importheffingen overstag of niet? Want wat je al zegt, als hij blijft modderen, ja, dan wordt de beurs nog onzekerder. En hoe verder je wegzakt, hoe langer het duurt ook om het allemaal weer ja, op orde te krijgen. Als je eenmaal met je fiets achterover gaat, het helletje weer omlaag. Ja, ga maar weer eens naar z'n één en dan moet je weer omhoog gaan trappen. Kan je maar beter dat na een meter meteen je remmen inknijpen, toch? Dus dat is wel een beetje het vervelende verhaal van alle voorspellingen, hè, tussen aanhalingstekens die wij doen en waar gaat de prijs heen. Is het uiteindelijk weer die rare Trump, die met zijn botten, ja, hij is aan het praten met China. Nee, hij is niet aan het praten. Oh, China, ja, wel, ja, op X. Nou, hij is niet aan het praten. Nou, blijkbaar praten ze niet met elkaar, toch? Ik bedoel, zo simpel is het. Dus Trump kan roepen wat hij wil en hij kan zeggen dat hij met 200 mensen mooie deals aan het sluiten. Ik las vanochtend dus een opiniestuk. Eigenlijk heeft hij nog met niet één land, tenzij jij het mij kan vertellen, Tom, heeft hij een akkoord. Nee, er is inderdaad met niemand een akkoord. Maar dat is ook heel moeilijk, want hij geeft niet aan wat hij wil. Want hij zegt, wat hij wil is, ja, ik wil gelijk iets. Dat is als jij naar de supermarkt gaat, dat je tegen de supermarkt zegt, en ik wil bij jou kopen, maar ik wil dat jij net zoveel bij mij koopt. Maar je hebt niks om te verkopen. Dus jij kan wel naar de supermarkt gaan van, en ik eis dat. Maar ja, het kleuterniveau waarmee Trump hier bezig is, op economisch niveau, dat maakt dat er niet te praten valt met hem. Dus je weet niet wat hij wil. Hij roept wel een heleboel, maar dat slaat nergens op. Dus vandaar dat er geen akkoord is met nog niemand. En hij is op 6 fronten is hij bezig om dan een zogenaamde oorlog te voeren. En hij heeft er nog geen één gewonnen. En dan is importheffingen is er één. En van die importheffingen die hij tegen alle landen, zelfs een eiland met alleen maar pinguïns heeft opgelegd, is dus inderdaad nog met niemand een akkoord. Want dat kan niet. Het is onmogelijk. Hoe kan jij nu met een kleuter een verdrag sluiten over iets? Dat begrijpt die kleuter niet. Nou, Trump is die kleuter economisch gezien. En zolang we daarbij niet duidelijk hebben dat zo is en dat hij ook niet begrijpt dat hij die kleuter is, Ja, ja. gaat er ook niks gebeuren. Dit wordt alleen maar erger. En het punt is, en dat heb ik net al even verteld, in China zijn die fabrieken gewoon nu dicht gegaan, hè, die dus onze Ja, shit ja, het maken. stond een stuk in, vanochtend las ik dat even over Californië, 60% minder schepen. Dus, Ja. maar dat komt ook omdat, wat je hebt gezien is dat in maart werd enorm veel scheepvaart, omdat iedereen natuurlijk in Amerika moest, alle voorraden moesten gevuld worden, zodat ze geen Mhm. importen zouden hebben. Dus al die voorraden zitten helemaal vol. Dus even los daarvan, er is gewoon bijna geen ruimte meer. Hè, op nieuwe, A is het niet slim, hè, qua het risico sowieso. Hè, Ja. maar het is ook gewoon, je moet ook wel opslagruimte hebben. Dus je kan niet blijven, hè, als de afnemers niet genoeg en niet snel genoeg afnemen. Nou ja, er is zoveel gehamsterd, om het zo maar te zeggen, dat dat ook nog eens een keer negatieve impact heeft op die scheepvaart. Ja, nou, en er is dus heel veel gemaakt door China, want ze zagen dit aankomen. Dus ze hebben heel veel snel gestuurd. In China liggen de opslagruimtes zijn dus eventjes leeg. Maar in China zeggen ze nu ook van ja, wij gaan niet produceren. Want op het moment dat die Amerikaanse markt gewoon voor ons onbereikbaar blijft. En dan is een importheffing van 55% is net zo erg als een importheffing van 145%. Zolang dat risico bestaat. Als wij iets geproduceerd hebben, moeten we het ergens opslaan. Of het nou in China is of in Amerika. En dat kost geld. Dan kunnen we beter niet produceren. Dan kunnen we beter gaan kijken of we onze fabriek niet kunnen veranderen naar een product wat wel gevraagd wordt. En die Chinezen zijn nu keihard aan het zoeken. Wat voor shit, wat voor rommel kunnen wij maken voor de rest van de wereld waar wel vraag naar is. En dat is ontzettend moeilijk, want Europa wordt al bediend door China. Dus wij zijn niet interessant voor. Ze kunnen niets meer voor ons doen. Kijk je naar Rusland, dat heeft geen geld meer om nog iets te doen. Kijk je naar een India, waar ze ja, niet zo groot zijn, maar die is nu bezig met een potentiële oorlog met Pakistan. Kijk je naar Zuid-Amerika, ja, dan is Argentinië nu bezig om uit een dal te komen. Maar dat is ook niet een moment. Je zegt van, oh, dat is dan nu om iets te gaan. Dan is Zuid-Amerika eigenlijk te klein om dan iets te doen. Dus China zit met een enorm probleem. Ja, die hebben de Willen binnenlandse vraag. produceren Hè, en hebben geen markt.
nee, de binnenlandse vraag is eigenlijk de enige die ze nu behoorlijk aan. En dan hebben ze natuurlijk ook nog de pech daarvan natuurlijk gewoon dat ze daar die vastgoed was een debakel. En mensen hadden aandelen. Ja, die zijn ook helemaal kopschuw geworden. Dus dat zal echt wel wat tijd kosten voordat die Chinees echt groots gaat inslaan. Je ziet ze ook niet als toerist, ook bijna niet. Ik las vorige week eind deze week nog een heel groot artikel dat onwijs slecht gaat nu met de resultaten van de dure merken. Hè? De dure tasjes, de dure koffers, de Louis Vuittons en allemaal. Ja, dat ging normaal wel allemaal daarheen. Hè? Dus, dus dat bevestigt het verhaal. En ik denk dat, wat jij zegt, kijk, ik denk sowieso dat die importheffing ik denk over 3, 4 maanden horen we er nog maar een heel klein beetje van dat het afgebouwd is. Want dit is gewoon geen houdbare situatie, punt. En die Chinezen denken gewoon, oké, dan hebben we dus wat werknemers die we niet betalen. Nou ja, goed, hè, dat kunnen we wel opvangen. En wat we al behandelden, ja, dan hebben we misschien wat lagere gasprijs, wat lagere olieprijs. Hè, en dan kunnen we beter op die momenten producten gaan, dan inderdaad nu producten maken met een hogere crossprijs. Die moet je opslaan. Die kosten komen er allebei. Met alle logistieke ellende die je natuurlijk dan hebt. Van vrachtwagens die maar aan de haven staan en hun producten niet kwijt kunnen. Hè? Want je kan ze dan wel in je voorraad, die nu leeg zijn, die worden dan straks gevuld. Maar als er geen boten komen, daar kan je er helemaal niks mee natuurlijk. Dus dat is allemaal kapitaalvernietiging. Dus het is echt een onhoudbare situatie. En de Amerikanen staan er echt niet beter voor. Want de eerste ontslagen zijn daar ook vorige week aangekondigd. Hè? En je kan mooi weerspelen, ja, omdat de eerste kwartaalcijfers komen uit de VS. Ja, toen waren de importheffingen niet. Maar over 2, 3 maanden, dan krijgen we dus in mei, dat was mei, juni, juli. Ja, april, mei, juni, sorry. Begin juli krijgen we dan die kwartaalcijfers. Nou, die gaan er echt niet om liegen hoor, van die bedrijven. Dus hij heeft niet voor niks. Ik denk serieus dat die 3 maanden gekozen is van die importheffing. Omdat dat die 3 maanden zijn, een kwartaal. Dat die tweede kwartaalcijfers komt. En dan heeft hij geen escape. Dus hij weet van zichzelf ook dat in juli is het gewoon afrekenmoment. En dan gaan, als die importheffingen niet zijn opgelost, nou, dan gaan de beurzen een enorme krater krijgen. Daar ben ik echt van overtuigd. Dus ja, wat dat betreft, voor de beleggers waar we natuurlijk ook hiermee bezig zijn, het is nog, de gifbeker is nog niet leeg, denk ik zelf. Nee. Want Trump die moet eerst nog verder onder druk komen voordat hij zijn eigen wijsheid inziet. En eigenlijk is dat nu alleen nog de beurs, hè, want de lange termijn rente die belangrijk is, die is weer wat aan het dalen. Dus daar heeft hij eigenlijk iets minder last van. Maar als die nu nog gestraft moet worden, dan is het volgens mij echt op de beurs. En dat is het enige om te zorgen dat Amerikanen intern zich tegen Trump en zijn beleid gaan keren. En dat zal eerst moeten gebeuren, want ik denk dat echt dat hij te eigenwijs is en dat hij te veel in zichzelf in het hoofd haalt dat hij deze hele importheffing kan winnen. Ja, de beurs die heeft inderdaad, ja, in januari was er nog niks. Dus dat was eigenlijk nog steeds de economie van Biden. En daarna is het slechter gegaan. Ondanks dat, hè, kijk naar een Tesla, 70% minder winst. Ja, dat kwam omdat januari nog goed was. Maar daarna ging het dramatisch veel slechter. Ze maken nu gewoon keihard verlies. Nou, zo is het met heel veel bedrijven dat dat nu zo is. Tweede kwartaal gaat dramatisch worden. En ik voorzie inderdaad voor de beurzen een enorme dreun. Ik weet niet wanneer die beurs daadwerkelijk gigantisch omlaag gaat, maar die gaat een keer binnen een jaar gigantisch omlaag. Dat is een ja, voorspelling, dat is een verwachting die ik wel heb. Die heb ik vorige week ook uitgesproken al. En dat wil niet zeggen dat die laag blijft. Maar wat ik ermee wil zeggen is, als je belegger bent en je geld zit voornamelijk in de aandelenbeurs, dan denk ik dat het verstandig is om je risico goed te spreiden. En daar heb ik het al vaker over gehad. Ik heb afgelopen vrijdag winsten genomen. Ik heb 15% van wat ik in aandelen had, heb ik er alweer uitgehaald. En puur omdat ik toch denk van ja, ik heb die winsten, die wil ik hebben. Dat gaat niet terug in de aandelenmarkt. Dat gaat in edelmetalen, dat gaat in leningen, dat gaat zelfs in vastgoed deels. Want ik ga investeren in mijn vastgoed. Ik ga daarin verbouwen. Want ja, dat is op zich dan ook weer een stukje Waardevorming, toch? ja, waardevorming en investering in, zodat dat meer waard wordt. Maar belangrijk is, spreid je risico en zorg ervoor dat je niet afhankelijk bent van alleen maar die aandelenbeurs. Want
Ik denk echt, we hebben het er vandaag echt uitvoerig over, dat daar een enorme dreun aan zit te komen. Het vertrouwen van consumenten, maar het vertrouwen ook van beleggers gaat een enorme knauw krijgen. En we hebben nog niks gezien, want de winkels zijn nog vol, maar dat gaat veranderen, vrees ik. Roland, heb jij nog iets om te laten zien? Nou, ik heb hier nog even, ik zal dit even laten zien. Even kijken, je kunt nu mijn scherm zien. Als het goed is, Ja, zie je een grafiek nu. Alleen die is klein. Hup, die gaan we ja, groot. ja, ja, is goed. Ja, Ja, oké. Nou, dit is een rotatiegrafiek. Het gaat over die olieaandelen. En wat het vertelt is in welke cyclus het bevindt qua relatieve sterkte. Als je in het roze vlak linksonder kijkt, hè, daar wil je de aandelen het liefste oppakken. Want dan hebben ze de bodem gehaald. Vervolgens gaan ze via het blauw. Dat heet het improving, dus de verbeterende sector. Dan gaan ze naar groen, leading sector. Hè, dan zitten ze bij de top, wil je er afscheid van nemen. En dan ga je rechts en dan moet je er eigenlijk al van af zijn, omdat het weakening verslechterend is. Nou, zal niet even alle ins en outs, maar wat eigenlijk je dus nu ziet, is dat sowieso weinig aandelen in het roze vlak zit. Het feit dat ze allemaal ook heel erg draaien rond het kruispunt, de oorsprong van de grafiek, waar de x en de y als kruis, als het daar rond omheen beweegt, is dat een indicatie dat de relatieve sterkte onbetrouwbaar is. Dus wat je nu ziet, is dat eigenlijk de koersen, ja, het is niet meer te voorspellen waar ze heen gaan. Je ziet pijlen omhoog, je ziet pijlen omlaag, is eigenlijk weinig verschil, terwijl de bedrijven zich wel op elkaar lijken. Het zijn natuurlijk allemaal wel olie-bedrijven. Maar dit geeft maar aan dat het eigenlijk een weerwar is en er ook geen goede voorspelling te doen is nu over het ja, presteren, zeg maar. Het aankopen van olieaandelen. Nou, de grafiek laat zien, op dit ogenblik beter niet kopen. Ik kan je zeggen dat dit al 2 maanden mijn verhaal is. En het blijkt ook elke keer zie je een beetje bij de olieprijs opkomen. Hè, je ziet weer wat afgaan. Uiteindelijk, de laatste maand is behoorlijk wat afgegaan van die olieprijs. En ik word er wel steeds negatiever over, omdat we gewoon, ja, de oplossing, die blijkt er niet zo makkelijk te zijn om even, zeg maar, van deze huidige import af te komen. Ja, en er zijn ongeveer 3 maanden gezegd, nou, Trump kennende gaat hij die 3 maanden wel gebruiken. En dan zal hij hard nodig hebben, gezien alle tegenstand. Dus wat dat betreft, ja, een beurs kan niet, denk ik, 3 maanden in deze onzekerheid blijven. Dus dat zal je dan eerst zien, inderdaad, dat mensen de markt slechter gaan zien. Dan gaan ze inschatten met alle producten, wordt daar wel of niet minder naar gevraagd. Ja, en dan gaat alles schuiven naar beneden. Ja, en dan gaan we kijken hoe groot die druk wordt om te zien of nou inderdaad die importheffingen eraf gaan. Maar je ziet dus aan dit soort rotatiegrafieken, je kenmerkt ze ook voor aardgas. En ook, dat geeft eigenlijk, aardgas geeft een iets ander beeld, geeft iets optimistischer is dat. Maar omdat de aardgasprijs nu daalt, zie je eigenlijk ook wel dat vaak de aardgasaandelen dan in dit soort markten, waar eigenlijk geen groot positief iets te halen is, dat die mee bewegen met de aardgasprijs. Is trouwens niet terecht, als je kijkt naar de futureprijzen van aardgas, liggen die juist veel hoger dan nu. Maar de olieprijzen, die liggen niet veel hoger als je naar de toekomst. Dus daar zit het grote verschil. Dus kortom, eigenlijk, de boodschap is gewoon, eigenlijk nu niet instappen in olieprijs. Jij zegt, oké, hij kan de $50 halen of niet. Dat weet ik nog niet. Maar ja, hoe langer dit gaat duren, des te groter die waarschijnlijkheid wordt. ja, nee, duidelijk. Dus we moeten gewoon voorzichtig zijn. Aandelenbeleggers, alsjeblieft, denk eraan, spreid je vermogen. Denk ook aan andere zaken die mogelijk zijn. En zorg ervoor dat je niet volledig afhankelijk bent van de aandelenmarkt. Want daar gaan nog wel bewegingen komen. Ronald, dankjewel deze week voor het uitgebreide verhaal. We hebben er deze week lang over gesproken. Ik denk dat het belangrijk is dat we het hebben besproken. En ik wil je uitnodigen om volgende week weer verder te gaan. Het volgende hoofdstuk, wat dat ook gaat worden. Want we hebben iedere week is het bal, lijkt op de laatste tijd. Maar dan spreek ik je volgende week weer. Ja, top, dagkijkers. Oké, tot volgende week. Hey, bedankt Ronald. Hoi, Houdoe. hoi.